Omwenners van de Wildemerk bij Harig binnen lulk op de gemeente de Frieske Marren. De gemeente wil niet gebouwen op het terrein van de squallen voor probleemjongeren legaliseren, maar de boorleur bindt het zin. De Rie van Steert had jeder al zijn dat de gebouwen er waai matten. In Tjalbert is van de Moon begonnen met de bouw van een nieuw multifunctioneel centrum. Het plan is dat het nieuwe centrum begin 2016 openen worden. In het nieuwe gebouw komt ruimte voor een dorpshuis, een pjutte een gymzaal en verschillende sportverenigings. Op het klaverblad bij het Heerenveen is juist een vrachtwagen kantelen. Het is net duidelijk hoe dat badde. Het ging om een auto met schroot. Een pad van de lading lag naast de auto. Het ongeluk badde op de aansluiting met de A1 richting de Jouwer. Voor zover het bekend is de chauffeur net verwoenderekken. Het Verzetsmuseum in Ljouwert had weer een paar drukke dagen achter de rug. Vanwege de betinking en viering van 20 jaar bevrijding had het museum extra bezoekers. Voor Pakers en Beppes is 4 en 5 mei reden om haar bandsband mee te nemen naar het museum. Vannacht zakken de temperatuur naar zo'n 6 graden, de wind jouwt hem del naar windkracht 3. Morgen een aardige dag met 17 graden en sinneschien waar, maar een matige ontkräftige zuidenwind. Nachts wordt het 7 graden.